Hallo iedereen, we hebben al een paar persconferenties achter de rug vandaag, maar we beginnen met EA, omdat daar toch het meeste over te vertellen was. Of ook niet. Is dat zo dicht, Mark? EA, ja. We hebben dus juist de persconferentie van EA gezien. Eigenlijk min of meer hetzelfde als op P3. Dus geen nieuwe games aangekondigd, of ik zou het moeten gemist hebben. Need for Speed Most Wanted gezien, Battlefield, de plannen voor Battlefield gezien. SimCity, maar dat is voor ons niet zo interessant, niet op PS3. Mark, wat mis ik nog? We zijn begonnen met Army of Two. Ik dacht van ze gaan het alfabetisch aanpakken ofzo, want waarom zou je anders in hemelsnaam beginnen met Army of Two, aangezien die reeks toch vrij matig is. Het was wel de enige nieuwe game. Maar wij wisten het eigenlijk al omdat Game Informer het op zijn cover heeft. Dus het nieuws was al bekend. En als het niet was bekend geweest, had ik het ook niet zo spectaculair gevonden. Want zoals gezegd, het is niet de meest spectaculaire reeks. Het is tof dat het terugkeert. Maar als ik dan de eerste gameplaybeelden zag, had ik vooral zoiets van spektakel van Call of Duty gecombineerd met third person, inkoop. Niks nieuws. Allemaal de trends die dan nu gelden, kwamen erin terug. Maar ja, niks unieks gewoon. Nee. Ja, ik had ook zo'n beetje het gevoel, we zitten hier natuurlijk in zo'n grote zaal met ongelooflijk veel bas en geluid. En als die helikopter neerstort, dan denk je wel van wow, mega cool. Maar als je dan thuis zelf gaat spelen, denk ik van ga waarschijnlijk iets minder spectaculair uitpakken. Ja, het is gewoon zoals Call of Duty. We hebben het gewoon al te vaak gezien. Die blockbuster games, het is allemaal goed en wel en is best vermakelijk. Maar het is niks nieuws en ik denk dat we daar nu allemaal op zitten te wachten. Dus, ja, wat mij wel beviel was Need for Speed, Most Burnout Wanted. Ja, mij niet zo bijzonder. Wat vond jij er zo goed aan dan? Ja, gewoon omdat ik al lang wacht op een nieuwe Burnout game en eigenlijk is dit eigenlijk gewoon een nieuwe Burnout game. Ja, maar ik was niet de grootste fan van Burnout Paradise. Ik wel. Ik had meer iets voor Most Wanted. Hot Pursuit. Die vond ik wel heel goed en dat is wel van dezelfde makers, maar dit is eigenlijk een soort van hybride hè, tussen die twee games. En ik ben niet zo voor die open wereld. Ik heb liever gestructureerd in een race game. Ja, dan Dead Space 3, daar kunnen we misschien ook nog even iets over zeggen. Ja, ik moet het blijven herhalen, ik ben sowieso wel geen fan van de reeks. En nu vond ik het ook weer zo'n raar stuk dat ze laten zien. Het was precies een soort van 80s shooter op een bepaald moment, waarmee dat je zo aan het vliegen waart en dat er... Ja. Ik weet niet meer waar dat ze naartoe willen. Het is precies dat ze zo van alles willen doen buiten een horror game maken. Dat is omdat jij geen God of War speelt. Dus dat is gewoon geript uit God of War. Dat zat ook al in vorige Dead Space games. Dus dat je al vliegend erdoor moest. Dat zat ook in Star Wars game. Dus het is gewoon overgenomen uit God of War 3 en ook weer niks nieuws. Het lijkt ook heel veel op Lost Planet op bepaalde momenten. Vandaag niet zo in die demo. Maar er was niks echt dat ik zei van dat wil ik nu spelen, zie. Nee, dus, ja. Ook niet Crysis 3. Crysis 3 vond ik, de multiplayer, het concept vond ik wel heel cool. Hè. Je hebt zo'n beetje Predator gevoel. Het was wel weer cool in beeld gebracht op de persconferentie zelf. Zo met die 9 of 10 mensen die op een rij stonden. Ja, voor de mensen die het mee hebben gevolgd, die ze het wel gezien hebben, met blauwe lichten en rode lichten, wie dat de hunters waren en de agents. Dus dat was wel cool gedaan, maar ja, natuurlijk als je het zelf speelt, dan is er geen spot die op je staat te schijnen. Tenzij dat jij dat wel doet thuis. Af en toe. Zo, misschien met zo'n blauwe en een rode knop en dan elke keer als je uitgeschakeld bent, dat je op die knop duwt? Nee. Nee. Ook niet iets dat je overweegt? Misschien. Ja, oké. Maar in ieder geval dus... Het coole is, het concept van de multiplayer, alleen een van de modus, is dat je, ik denk, 10 speciale agenten die... Het waren er 16, denk ik, maar 16? Voor de gelegenheid waren er maar 10. Ah, oké. Okay. Maar ja, die moeten dan overleven, terwijl dat soort van de nanosuit guys, die moeten die dan vermoorden, of uitmoorden, opjagen eigenlijk, en dan vermoorden. En dat deed me heel veel denken aan Predator, de film van vroeger. En dat vond ik dan wel cool. Maar ik weet niet of dat zo tof speelt, omdat het klinkt nogal overpowered, de pijlen die dat... de nanosoldaten gebruikten. Ja, misschien is het wel tekenend het feit dat het enige dat ik echt wou spelen vandaag, als ik het zo zie, Battlefield, de nieuwe DLC, gewoon omdat Battlefield 3 zo goed is, maar misschien ook omdat de rest, ja, niet iets is waar ik echt op zit te wachten.
Maar ik heb Battlefield, ik zeg het, ik speel het al super lang Battlefield en voor mij doet Battlefield weinig nieuw ook. Alleen nee, de maps zijn nu heel groot en met die tanks. Maar je weet wel wat je eraan hebt en dat heb je misschien bij de rest ook, maar dan is Battlefield gewoon nog altijd het beste van wat dat EA te bieden heeft op dit moment, denk ik. Maar het is allemaal wel goed eigenlijk. Ja, inderdaad, we zijn natuurlijk wel vrij kritisch bezig nu, maar het is niet dat we iets echt nieuws gezien hebben vandaag. Nee, allee, wat we gezien hebben vandaag waren allemaal games op een zeer hoog niveau en ze bieden allemaal dingen waar dat vraag naar is, zeker mainstream. En die dingen gaan verkopen en die dingen zijn goed gemaakt. En alles zit perfect in elkaar. Je hebt Facebook-ondersteuning, je hebt apps voor alles en nog wat. Alle games zijn heel gespecialiseerd, bij FIFA ook. Ja, die matchday, FIFA interesseerde natuurlijk weer geen hol, maar dat vond ik wel weer cool gedaan, want dat was dan die eindstrijd in de Premier League dat ze dan van vorig seizoen, dat ze zo min of meer probeerden na te bootsen met die goal van Manchester City in de 93e minuut. Ik weet niet of u daar iets is van bijgebleven. In de krant of zo. In ieder geval. Ik heb het opgevangen. Maar in ieder geval, het is gewoon goede games. Dat kunnen we misschien samenvattend doen. Goede games, hoog niveau. Maar niks waarvan we achterover geblazen worden. En dat is toch wel jammer. Ik had heel even gehoopt. Nieuwe Simpsons game. Maar nee, dan bleek het iPad. Ja, en dat is ook best leuk. Maar dat is dan een soort van een Sims game. Allee, Simpsons, City. Hè? Ja, maar Sims City. Simpsons City. Even. Dus dat is ook niet spectaculair, dat is tof dat dat universum er is en dat is nog altijd geestig, maar ja, inderdaad, dat zijn geen dingen waar dat we s'nachts van dromen. Had dat misschien cool geweest, Family Guy, South Park en Simpsons, tegen dat elkaar. We toch zo, echt zo'n battle hadden gehad, maar het zal bij de twee moeten blijven. Family Guy zien we trouwens nog, deze Gamescom-beurs. Benieuwd, jij niet? Nee, blijkbaar niet. dan moeten wij eens doorgaan, denk ik. Want uw auto gaat elk moment versleept worden, heb ik gehoord. Of is al gebeurd, ja. Dus is het ver te voet? Dan weten we al dat we een beetje voorbereid zijn. Want we gaan nu naar Sony. Ja, ik dacht juist te zeggen, we gaan naar Sony en we moeten ons haasten. Sony, kort, verwacht er iets van? Ik verwacht... PS4? Absoluut. Nee. Ja, Vita 2. Vita 2. Dat zou nog wel goed zijn. Of de Vitaphone. Dat is nog wel iets typisch Sony, dat zou kunnen gebeuren. De Vitaphone. Ik voel zo dat het tijd is om af te ronden. Ja, ik zie security afkomen. Goed. Ja. Salut.